Wij zijn voor het Ronald McDonald Huis kasten in elkaar aan het zetten, bureautjes in elkaar aan het zetten. En nou, dat is een goede klus voor vrijdagmiddag. Wij vonden het heel belangrijk om burgemeester en wethouders eens uit te nodigen bij ons in huis. Ten eerste omdat we graag willen laten zien wie we zijn en wat we doen. Maar ten tweede om ook het belang van vrijwilligerswerk goed onder de aandacht te krijgen. Ja, het ging ineens ongemerkt heel snel. Dus het komt helemaal goed. Nou, om zelf ook weer te laten zien hoe belangrijk we het vinden dat vrijwilligers zich inzetten voor allerlei organisaties en verenigingen. En die kleine bijdrage die wij in ieder geval vandaag leveren, nou, dat hoort er allemaal bij en dat mag en dat is goed. Nou, hopelijk is deze woonkamer net iets kindvriendelijker en iets gezelliger dan voor vandaag. En dat is natuurlijk heel belangrijk op een plek waar je een gemeenschappelijke ruimte hebt voor ouders van ernstig zieke kinderen. Die elkaar juist in deze ruimte moeten ontmoeten. Nou, ze zijn heel enthousiast, want ze hadden nauwelijks tijd om koffie te drinken en een stukje vlaai te eten. Ze wilden meteen aan de slag. En we zien wel echt verschillende kwaliteiten bij verschillende wethouders naar boven komen. Maar we moeten hier nog iets, hè? Of niet? Volgens mij zijn er wel nog niets. Ja, dat zijn volgens mij lades van... Dan hebben we daar misschien net naast gezeten. Dat kan ook. Ja, lukt het niet. Ja. Ja, dat is niet beschaamd. Anders zou het nog verleren, hè? Zo'n kast in elkaar. Tegenwoordig sta ik erbij te kijken. Ja. Maar het is wel leuk om even te doen, toch? Ja, heel wat bloed, zweet en tranen van het college. Bij deze kast. Vandaag stelt IKEA Heerlen de producten beschikbaar. En vanaf nu kunnen dat ook andere bedrijven gaan doen. Dat kan via de sociale marktplaats, die ook vanaf vandaag in de lucht is. En waar iedereen dat in ieder geval op die marktplaats kan zetten. Socialemarktplaats.nl